wacht je maar even, want dat is echt dramatisch waar, joh. Ik ben af en toe was van die keiharde plensbuien. Dan had ik geen simpel hinder. Get, zie, derry. Nou, dan mij wel recht mee horen. Af en toe mij dus even wat langer wachten dan je van tevoren tocht in. Geweldig. De Wijzelstraat. Mensen vragen me soms wel eens, wat vind je nou de mooiste stritten van Ljouwert? Nou, ik zal eerlijk zeggen, dit vind ik eigenlijk de mooiste stritten van Ljouwert. Het is namelijk de Vijzelstraat. En het is een heel leer stritje, een soort van Lietse Tjerkenstrit. Nou, goeie. Is het hartstikke hier of niet? Puntjes op hier, hè? Puntjes op die. Nou, dan toen baas had ik wel de puntjes op die. Maar een mooi budget. Nou, wel 2 keer in de week, hoor. Ja, hè? Even voor het stappen, hè, dan knip ik hem even. Dan moest ook even aan de gang, joh. Delta Shop. Oh, dit is een Aero Shop of zo. Ja, ik ben even zien wat dit is nou dan. Dit is joh. Wat is dit, joh? Ik denk dat het gewoon hast, maar het is een heel mooi variant. Maar stop blijven. Ik ga weer heel wat inspiratie op dingen voor het komende weekend. Geweldig. Ja, oh, dit is maar hadden vrijdagmiddagborreltje ook wel. Ja. Smaakt het? Ja. Ja, nou, proost hè. Wij maar geven Joert het weekend inluiden. Nou, ik zal even naar een speciaal persoon daar. Die kan dus een goede tip daarvoor aan. Maar ik zal er even heen springen. 3, 2, 1. Tja, ben je er al? Wat geven we Joert drinken om het weekend in te luiden? Wat wordt de vrijdagmiddagborrel? Iets, we hebben de stwarm maar jongen. Ik ga hem net preunje, hij is vers van de pers. Oh. Stwarmmak. Ik ga deze superkrek binnen. Die zit net even een kwartier in het schap. Dus ze vleien de winkel uit. Dan maak ik Ze waaien de winkel uit. Ja, ze waaien de winkel uit. Geweldig. Oh, dat is trouwens wel een karakteristiek geloerd, Jere. Ja, hè? Ja. Je was een skerjontjes, jongen? Ja, de mensen kun je wat... Echt? Ja, dat rent nog elkaar. En stapt ze zo in en uit. Dus Geitenwolle sokken. Geitenwolle sokken? nee, ik ben net geitenwolle soort. Ik moet oppassen als ik lijden zie met de blijden. Want 1 keer op een snuit vallen en kinderlijsten wijzen, hè? Dus dat moet net. Oh, goeiedag. Oké, Goeiedag. ik ben een meneer Jacques. Sorry? Jacques. Jacques? Jacques. Jacques. Je bent Jacques? Ja. Oh, Jacques in het Frans. Afrika Shop. Ken je de Afrika Shop? Ja, die zit er Voor verder de, op. voor de boskappen. Boosbeek, ja. Voor de boskappen doen. Of komt u speciaal voor de Afrika Shop? Ja, speciaal Ja? shop. Ja? Ja, voor de eten voor Afrika is het speciaal voor ons. Oké, maar dan komt u helemaal vanuit Bijlen, gaat u hier naar Leeuwarden voor de Afrika Shop. Ja, dat is. Veel mensen komen ook nog. Soms mensen komen in Assen, Emmen, Groningen. Omdat het hier is een grote winkel voor de Afrika Shop. U zult net weten wat erin zit. Wat verdikke. Is het warm ook, hè? Ja. De meeste bier uit de ketel staan weer af. Geweldig. Vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Hoe is het meer, Sjen? Abonneer je dan. Proost. Af is wel, Ja, afvieling, ja. Dat is wel heerlijk zo. bier. Lekker, hè? Ja. Mooie Oh. Ja, mooi voor de zwaar. Fantastisch, toch? Ja. Heerlijk, ja. Ja, nog even naartoe. Volgende bier drinken. Wat zo'n... Ik weet wel al wat ze is inderdaad. al. Dit soort dingen. Ja, dit soort dingen. Ja, dat zei die dat ze niet horen van... Joh, je dag een grote soep. Helemaal stik. Geweldig.